Wie de corona bedoelt, dan hebben ze niks te doen. Dan gewoon het hoeswet maken. Nee, maar dat was al wit. Hè. Het woorwet? Ja, dat was weet wie het gebouwd, of een jaar na dat ik het gebouwd heb. En wanneer heb je het gebouwd? En 90. En 90 was het klaar, zo. En dan zeggen mensen altijd van ik heb een hoes gebouwd, maar heb je het ook zelf gebouwd? Ja. Ja? Met broers en de zwager was architect. Dus architect, zo. Had je ook nog een breur of een zwager die bij de gemeente werkde? Nee, dat niet. Dat niet. Nee. Dus de vergunningen moesten, dat was... Die vergunningen, dat waren nog lastig. Ja. Want die zou eigenlijk kerkhof komen, maar dat kerkhof was te klein. Maar nu is het te groot. Oké. Nee, maar dat heeft lang moeten veranderen voor een vergunning te krijgen. Maar het ziet er patent doet. Ja. Non de Shang zeg. En je Ja. woont hier met veel plezier. Heel veel plezier. Oh, het is hier een oase van rust. Ja. Heerlijk. Ja, En wat zoet je voor 90? op die boerderij daar. Oh, daar zit je geboren. Nee, daar ben ik niet geboren, maar ik was 6 maanden is hier verheven huis. Met een pap, dat kwam van Klummen. Ja. En dat was 17 jaar wie ze heen komen. En toen was hij Dat was hij 17 jaar. de zoon van een groot En gezin. een vaste van Klummen. En de voorste van Klummen. Ja. Nou weten ze in Klummen, Ja, daar zie je strijden, daar zie je wel voor. de struikers over de Ja. voorsters. Klummen. Maar heb je een leuke jeugd gehad? Maar ja, dat waren jongens wij, hè. Dat andere ik zweeg en zo gedaan. Aan de andere kant waren de anderen nog, hè. Ja, we hebben een jeugd gehad, dat is niet meer normaal. Heb pap geboerd? Ja, dat heeft geboren. En ik heb een broer en een zuster woont er nog op. Ah, En die is gaat het hobby, die heeft gaat pierd en zo gaan. vind je het niet jammer dat je niet... Nee, Nee? ik vind het goed, hè. ja? Je Nee. woont leven wat moderner? Nou, die mensen gaan meer liggen toe. Ja, kunnen ze naar de boerderij komen kijken. Nou, ik was eigenlijk... Hé, dat? Ja, Ja. we reden hier net langs, de eerste keer. Is zo hoor, je En toen word je hier een boren. En ik dacht bij mezelf, ja, misschien gaat er toch wel iets indraaien voor iets van de caravan of zo, weet ik veel wat. En door aan te bevestigen. Maar het verhaal is in werkelijkheid de processie. En dan moet ik dat gaan gewoon. Ik ben die ook aan het opbouwen. Ik ben die bejaardenhuizen heen en zo. Dan zien we net ook gereden. Want de processie Ja, is ter ere van... ja van de kermis natuurlijk. Hè. Nee, wat is het nou? Juni kermis, hè. Juni kermis, dat hier van. Ja, wat is de processie altijd? Maar is er met kermis altijd een processie geweest hier? Ja. En wie trekt er dan mee? De meneers met de piert, hè. Die gaan met, maar ja, het zijn niet meer veel lui wat met lopen. En de communiekindertjes, hè. Ah, En zo gaat het allemaal, hè. En de oude lui en maagdenkoer, wat is, of het zangkoer. heb je zelf al eens meegelopen? Ja, we moesten er vroeger mee lopen, hè. Dat was verplicht. Dus, en dan praten we over, hoe lang geleden? Eens kijken. 40 jaar. Oh. Dan praten we ook over tradities. Ja, hoor, dat is wel dat. Hè. Heb je Ja. enig idee hoe lang dat de processie al is, hé? Die proces is lang zich weten. Dus 4 waren een jaar of 7 moesten we meten van de legerschoolroute. En toen, dan ging dat nog naar het Messiaus, hè. Gingen we. Ja, En zie naar je vlakbij. Hontem, Ja. en naar Troert, en zo gaat het. Maar dat je leeft voor even rechtsweg. Even naar het Messiaus ging. Komt toch in een auto. Moeilijk voor je te stellen, Ja. nu. Ah, de overbuurvrouw komt toe. Ja. Hey, en ik neem aan dat je niet alleen woont. Nee, we toch oude. Ja, en waar is die nou? Die is het hobby, die- tennissen. Ah, die is een tennis. Wat zijn ook hobby's? Wie? Wat zijn ook hobby's? Mijn hobby is vrijwilligerswerk op het kerkhof en zo gaat het allemaal. Hè. Van alles. Als het maar vrijwillig is. Vrijwillig betekent ook dat ze niet altijd hoofdstuk gaan. Ja.
Dat is de zenuwsgeesten. Ja. En wat doet je op het kerkhof? Ja, de kruiser onderhouden en de dingen, hè. De graven, hè, zo gedaan. Voorzien we de mannen voor. En dan voor de natuurvereniging van alles. Hè. Ja, wat doet je doorvuur? Ja, nog over die kruiser, de veldkruiser en zo dat allemaal bijhouden. Oh, dat is leuk. Ja, ja. Dan goed je ook met de putjes verf en zo. Ja, en zo dat allemaal. Oh. En snoeien en het gaat kiezen en overal wat. Hebben we jaren geleden een keer iemand Ja. gehad, hij deed dat ook. En daar had je toen nog een ik weet niet meer precies waar het was, maar dat was toen een heel triest verhaal. Daar was een wei geweest en dat was toen met sneeuw, Ja? wordt er een kindje verongelukt met sleien. Met heel veel geweld onder gegaan en toen ergens tegenop gebotst en zo. Het gebeurt allemaal. Hè. Nou ja, dat zien dan soms ook al redenen om door een Ja, maar niet kunstbeeld zo, neer te niet zo. zetten. Ja, nog met de pier of zo gaat. Hebben we een karm gevangen of zo gaat. Wie een hoerenberg en zo gaat. Is dat niet de vereniging Kruisen en Kapellen Ja. die dat doet? Zo gaat. Wie zit je door bij Ja, nee, dat is goed toevallig. gekomen? Toevallig willen ze ook zeggen ermee, dan houden ze leuk nu. En dan heb ik mijn neef van me voor opgegeven. Dat is nog een vriendelijke vergadering weer. En dan de zielui die zeiden hoe het weer te aard. Maar dan heb je zelf dit huis gebouwd. Ziet je altijd wel handig geweest? Ja, ik ben eigenlijk heb altijd op begraafmachine gewerkt. Ah, Juist, en dan komt ze van alles tegen. Nee, en dan ja, zelf, hè. Maar anders wordt het de deur. Hè. Je moet zelf bouwen, want de A-nummer is wel de deur. ja, als ze nog eens kijken wat er Ja, allemaal goed zo, dat is toch niet meer normaal. en wat de materialen kosten. Ja, en dan wordt het al deur. Maar zoet je meestal op de bouw met het graafmachine? Ja, wegen bouwen ook. Wegenbouw. Wegen bouwen. Ik zie mij die wegenbouwers en denk ik bij mezelf van, het is dat levensgevaarlijk wat die doen. Wie? Dat is levensgevaarlijk wat die doen soms, die wegenbouwers. Ja, maar ja, vroeger wat doelplanningsplannen maken, zo jij en zo. Hè. En toen wordt ook nog Ja. iets minder druk op de Ja, weg. ja, dat was minder druk. Ja. Was leuk werk. Dat was fijn werk, dat is de zenuwkraan krijgt. Dat is niet meer leuk geworden. Nee, dat is altijd leuk geweest. Ik heb Ja? het 40 jaar gedaan, dus. Tegenwoordig hebben die kranen allemaal airco en zo, en Ach, weet ja, ik wat dat allemaal. is luxe, nou. En wie worden er nog een tijd? Dat was een gummizitje. Zeg nog eens. Een gummizitje, zo'n kuipje. Oh ja, dat een is wel- gum- Ja, Met van dat skyleer of zo. Dat is wat ze lekker ja, zo ja, nee, stuk. gom, hè. Gom? Niks wat van dingen, vering. En dan worden er allemaal zo, niet het vuur bestuurd en zo. Hè. Dan krijgen ze zo'n arm zo, van Ja, trekken ja. aan die stangen. Maar nu last van de rug gekregen. Nou, hallo, ja, wie ik, in 57 jaar was. De boek zich kost het niet meer. En dan ben ik daar ook gegaan en toen ging het weer. Hè. Ja, nou ja, dan was het. Maar ze moesten me niet opereren en zo. Dat is wel van al gedoe. Dus van de kraan af en wat ziet je toen gaan doen? Ja, toen was het weet gedoe. Hè. En dan heb ik voor niks meer gedaan. Hè. Ja, dan ben ik dan even in de dingen geweest. Waar ik weet het ook. In de WHO is het gaat. Ja. Ja, een jaar of 2. En dan was ik 64 jaar. Dus Waar dan? uiteindelijk is het toch nog goed gekomen. Ja, dat is nog goed gekomen. Maar als je dan op 40, 41 jaar op die dingen hebt gezeten, een vreugde op die tractors, ja, zo gaat het. Ja, en dan leidt er ruik vuilen. Mhm. Wat gebeurt er nou eigenlijk nog meer met... Goed je zelf nog een beetje genieten van de kermis, dadelijk. De processie is er. Ik Ja. neem aan dat je gaat kijken, als die heel langs Ja, kunnen. nee, dan moet je dat opruimen. Oh, En dan kun je wel kijken wat daar los is. Hè. Ja, ja. Aan de kerk, hè, rond de kerk. door hebt het zich dan, rond Ja, de kerk. ja, daar. Door is dan iedereen, er kunnen tenten staan. Nee, dat is Nu? een koffiestore. De speelt er van vader, of kijk, die jongens die spelen nog een oor. Hè. Ja, dan kun je een wagen te zo met een tentje. Oké. Zo'n vrachtwagen kun je tegen. En dan stort je door te genieten met een glaasje bier. Ja, dan geven we dan een schat. Of twee. 4 of 3, ja. En dan, Ja. dan wordt het voor geven. Dus, ik geloof het direct. Hé, maar kent je die nou de volgende keer weer op 9 broeken die gaten? Ja, maar ik ben zo'n opbouwen en hij was geen.
Want dat wordt te weten hoor. Dus en die Kijk, tegels. want ik dacht al van giet die man nou ieder jaar dan opnieuw die gaten boren. Maar er worden gaten weinig. Nee ja, want die vond ik in de mee. Dus die is een gaat geweest, maar ik vond geen mee. Ik denk, mag een nu hè. Want anders werd het te weten en dan hangen die vlekjes door. Zou je door het spreekwoord vanaf komen van ik zie er geen gat meer in. Er was gewoon een gat, er was een gat weg. Ik ga er weg. Ik ga het geklooid. Maar leuk, de moraal van dit verhaal is volgens mij, en dat hebben we al dukker gehad in onderweg, waar zou je de dorpen zien, vooral de dorpen zonder vrijwilligers. Ja, ja. Maar het zit er nog genoeg bij. De mensen die was in het Ja, de lui willen toch het doen. Dankjewel, Allee. veel preutje. Ja, die ook. Leuk hè.